dames en heren, ik start even met een liedse warming-up. En dan neemt Fredo de training over. En dan doen we aan het einde nog even een kwarte oefenen voor degenen die het morgen squalkitsen gaan. Het had een soort stikking maken, de coronacrisis. Maar voor het jeugdkeertsen in Holwert had het wonderen dien. Zond corona is het tal jeugdleden explosief groeid. In totaal hebben we nu ongeveer 50 banden trainen. En dat is echt haast de helft van de basisscholen groep 3 tot maar 8. Haast de helte. Ja, haast de helft van de band. Ja, daar ben ik heel trots op. Hoe gaat het je in het park? Ja, goed, je is mooi wat. Die jongens zijn mooi bezig, slaan mooi op. En ja, dat is training, hè. Ze moeten het al nog leren. Ik ben gewoon bij die ben om wat voor te kiezen. Dus dat kies ik wel schön dat het niveau krijgt, maar een beetje heiger is. Ja, goed zo mooi wat vind ik. Het had een hele dip gewoon. En dan komt die groeit en die groeit en die groeit. En dat maakt het natuurlijk weer mooi voor het speeltje. Denk ik. En hoe kan dat nou, dat het hier zo groeit? Ja, ik denk dat de corona toch iets goed dien had. Ik heb deze order van Ruben. Deze? Ik mocht deze order van Ruben. Dus we konden wel keertsen en we konden ook de onderlinge wedstrijdjes gewoon binnen het dorp. En ja, iedereen wil graag naar buiten en iedereen wil graag wat doen. Dus het gaat ons ook helpen. Ja. 4 keer in de week. 4 keer in de week, hè? Ja, er zijn 2 keer training en 2 keer wedstrijden. Wat vies je zo mooi om het keertsen? Nou, ik kan een baltje slaan en het is gewoon op techniek. Ik vind het leuk omdat mijn heid het vroeger ook deed. En ik wil door mijn heid beter. En dan vind ik het wel leuk dat ik van mijn heid dingen leer. En net alleen de jeugd had het naar het zin. Dat geldt ook voor de begeleiders. Dat geeft me alle plezier. Ik kan zelf ook een keer. Het speeltje is zo mooi. Het zit er dus nog wel wat in. Ja, die ook het altijd. Nou, als de zomer begint, dan gaan we er altijd weer zin op.